Dear friends, I am requested to speak 4 nutriment, mindfulness on our 4 nutriment. Lieve vrienden, ik heb een verzoek en dat is om te spreken over de 4 voedingsmiddelen. De 4 soorten voedsel. The first nutriment is edible food, the kind of food that we ingest into our mouth and our body via our mouth. They call edible food. Dus het eerste soort voedsel is eetbaar voedsel. En dat is het soort voedsel dat we via onze mond binnenkrijgen. The second kind of food is we eat, but not via our mouth, but our 5 sense organ. En dan het tweede soort voedsel, dat eten we niet via onze mond, maar via onze zintuigen, onze 5. Our eyes, we see so many things violent, or so many sweet things, or so many different kind of food. Dus your eyes, your ear, your nose, your tongue, your body. Dus de eerste zijn je ogen en je ziet zoveel verschillende dingen met je ogen, zoals geweld of juist hele mooie dingen. En de andere zijn dan oren, neus, mond en lichaam. And by these things they go where? They go through our eyes, but they go directly to our store consciousness. En waar gaan ze dan naartoe, die dingen die binnenkomen? Ze gaan misschien wel door via onze ogen, maar dan komen ze terecht in ons opslagbewustzijn. Dus ogen, oren, neus, tong en lichaam. En dat is geest. En dat is opslagbewustzijn. Geestbewustzijn en opslagbewustzijn. And usually people say that you are what you eat. En vaak zeggen mensen, je bent wat je eet. Sometimes, I don't know, where was my last life? But when I was a little girl, I only eat meat and fish. I never want to touch any vegetable. En ik weet niet wat ik in mijn vorige leven geweest ben, maar als klein meisje wou ik alleen maar vlees en vis eten. En ik at nooit groenten. And I have a cousin in the countryside. Every time I stop by his house on my way to visit my grandparents, he said that, oh, the family of ông bà Tám, it means he have been inherit a lot of good deeds my parents give to him. So they, wait, I know that something you may like. And then we sit there about half hour later, some steamed chicken offer to the table for us to eat as aperitif. Dus zuster Khong had een neef en als ze daar wel eens, die woonde op het platteland, en als ze daar wel eens langskwam op weg naar haar grootouders, dan zei hij, maar daar is de familie van een familie die hun heel veel had gegeven. Dus toen zei hij, ik heb wel wat lekkers voor jullie. En dan gingen ze zitten en na een half uurtje kwam daar een heerlijke gestoomde kip op tafel als aperitiefje. And steamed chicken, you dip into salt with the lemon leaves, pound. It's fragrant, it's so good. En dan doopte je dat in een sausje met citroenbladeren en dat was heerlijk. And my also second favorite is early morning. We do not live far from the market, so when I sleep with my sister and my father took out mosquito net and said that, oh, I fished 2 big fish. It's been me and my sister. Please wake up. We have a wonderful breakfast to wait for you. En een andere favoriet was, ze woonden dicht bij de markt. En als ze dan 's ochtends wakker werden en dan deed haar vader het muskietennet omhoog van haar en haar zus. En dan zei hij, ik heb 2 grote vissen gevangen. En dat waren zij en haar zus dan.
En dan zei hij, opstaan, want er is een heerlijk ontbijt voor jullie. And steamed rice, steamed white rice is there, together with the roast pork. En dan was Chopped into daar small piece. gestoomde rijst samen met varkensvlees in stukjes gesneden. And my father was so Geroosterd. generous. Besides 9 children he has, he also take care of niece, nephew. So we are 22 persons who only share the meal. So even he bought a lot of pork, roast pork, but each of us have only 2 small pieces. Dus, en mijn vader was een heel vrijgevige man. En ook al had hij maar 9 kinderen. So En er waren ook nog een heleboel neefjes en nichtjes die daar bij hun verbleven. Dus in totaal waren er 20 mensen. Dus ook al kocht haar vader een heel groot stuk van dat geroosterde varkensvlees, iedereen kreeg maar 2 kleine stukjes. So at 14, 15, I start to feel in love with the Buddha. And I hear that he said that we have to respect not only human, but animal, vegetable, mineral too, life too. And I said that, so I have to give up my roast pork and my steamed chicken. En dus toen een jaar of 14, 15 werd, toen werd ze verliefd op de Boeddha. En toen hoorde ze dat de Boeddha zei, we moeten niet alleen maar mensen respecteren, maar ook dieren en planten en mineralen. En toen zei ze, dus dan moet ik de geroosterde varkensvlees en de gestoomde kip opgeven. And I have a first Buddhist teacher who argued very well, because I said that my Christian friend said that God, the Creator, create animal for us to eat, and we are the image of God, and we are allowed to eat animal. En haar eerste boeddhistische leraar die kon heel goed redeneren. En zuster Khong zei tegen hem van ik heb christelijke vrienden en die zeggen, God heeft de wereld voor ons geschapen en wij zijn het evenbeeld van God en daarom mogen wij die dieren eten. And my first teacher taught me how to argue. But when I met with Thầy Nhật Hạnh, Thầy said that, don't argue. You have to practice to look deeply. Before that piece of roast pork arrive on your table. Where it's come from. And Dus die eerste boeddhistische leraar die leerde haar hoe ze kon debatteren. Maar toen ze Thij ontmoette, toen zei hij van je moet niet debatteren, maar je moet diep kijken. Je moet nadenken, je moet kijken van voordat dat stukje geroosterd varkensvlees op mijn bord kwam, wat was het? And I remember vividly that I have visited the farmer next door to my grandparents' house, and they bind 4 legs of the pig, and they take the long knife and they put into the throat of the pig, and they scream, and then there's a lot of blood go out, and they take a big basin to put the blood in. They say that it's cooked. It will be very good if you cook. En toen herinnerde ik dat mij heel goed, want de buren van mijn grootmoeder, die hadden een varken aan 4 poten bij elkaar gebonden. En dan kwamen ze met een lang mes en ze staken hem dood en er kwam heel veel bloed uit. En daar zetten ze dan een emmer onder en dan zeiden ze dat bloed smaakt heel goed als het gekookt is. And in the afternoon I come back, I see that they empty already, disassemble already the pig, and they peel them, and they put fragrant herb, and they roast them, and it smells so good. En toen ik dan 's middags weer terugkwam, toen zag ik dat ze de ingewanden al verwijderd hadden en de huid af hadden gehaald en dat ze er allerlei kruiden, welriekende kruiden aan toe hadden gevoegd en dat ze hem aan het roosteren waren. En het rook heerlijk. And the image of the pig who scream desperately come back to me, and I have no appetite at all to eat roast pork.
En toen dacht ik weer terug aan dat varken dat enorm krijste voordat hij doodging. En toen had ik helemaal geen zin meer om dat varkensvlees te eten. And I have explained to my Christian friends that, well, I love the steamed chicken. However, if I look deeper, I know that 3 of them, because we are crowd, and my cousin is ready to kill 3 chicken, and they pull the neck of the chicken, they cut, and the chicken scream, and then the chicken die, and then finally we have this steamed chicken. En toen was ze weer bij de christelijke vrienden en de neef, die stond op het punt om 3 kippen voor hun te doden. En toen zei zuster Khong, ja, ik vind het wel heel lekker, gestoomde kip, maar ja, die kippen en dan houden ze bij de nek vast en dan snijden ze de nek door en die kippen die maken ook een enorm lawaai. And so from that day I am no hope to eat the roast pork, but in the Sangha there are a number of sisters who make very good roast pork without killing a pig. They use French bread and a number of things that they prepare in a very beautiful way, and it's cut and it looks like a roast pork. En nou, toen was er voor mij geen hoop meer om ooit nog geroosterd varkensvlees te eten. Maar in de Sangha zijn er zusters die kunnen op een hele vaardige manier iets maken met stokbrood en van alles en nog wat. En als het dan klaar is, dan lijkt het net op geroosterd varkensvlees. And because of the mindfulness on the pork, on the chicken, that I have no appealing to eat flesh of animal. En omdat ik die mindfulness heb van die kip, heb ik geen zin meer om vlees te eten van dieren. Mindfulness on food is easier than the mindfulness of sense impression. It means via your eyes, your ear, your nose, your tongue. En de mindfulness van het eetbare voedsel is makkelijker dan de mindfulness van de zintuigelijke indrukken. Dus dat betekent via de ogen, oren, neus, tong en het lichaam. And I remember that our children nowadays, they look at television so many violent films, and when there is a bad thing happen, somebody must appear like a hero with the gun, shot, and then they win. So even for the right side, you need a gun. For the left side, you also need one gun. And so if the children look every day a lot of image like that, when they are angry at their friend, and there is in the United States who are boy who came, don't bother me. If you bother me, I kill you. And nobody believed that. The day after, he took a gun of his father and he shoot the class. Almost 20 children die. Dus tegenwoordig kijken kinderen heel veel televisie en ze zien daar heel veel films waarin het altijd zo is dat als er iets vervelends gebeurt, dat er dan iemand met een pistool is die mensen doodschiet. En of het nou links of rechts is, er komt altijd een geweer aan te pas. En als kinderen dat de hele tijd maar dat soort indrukken krijgen, dan maakt dat een bepaalde indruk op ze. En er was in de Verenigde Staten een jongetje en die zei tegen de anderen van doe dat niet, want als je dat doet, dan schiet ik je dood. En de anderen die geloofden het niet. Maar de volgende dag kwam hij met het geweer van zijn vader en hij schoot de hele klas dood, of 20 mensen ongeveer. And there is also in the case that children listen, there is also by the eyes, is very dangerous. I saw a very respected man who came to Plum Village, but one day his daughter-in-law came to me and she cried. She said that she was abused by her
father of her husband. En er was, dus dat wat binnenkomt via de ogen is kan heel gevaarlijk zijn. En er was een man, een hele gerespecteerde man, die naar Plum Village kwam. En op een dag kwam ook zijn schoondochter en die kwam naar zuster Khong toe. En toen zei ze dat ze was misbruikt door de vader van haar echtgenoot. And she said that, I told her, that man, are you sure? Yes. And she cried a lot. En toen vroeg ik haar, weet je zeker dat het om die man gaat? En ze zei ja, en ze huilde heel erg. As one day I have chance to stop by their house, not far from Plum Village, and I'm so close to the family that they allowed me to go to the restroom via the room of the husband and the wife. They are 65 and 70 years old. Dus op een dag, toen was ik daar in de buurt en ik kwam langs. Ze wonen niet zo ver van Plum Village en ik ken ze heel goed. Dus ze lieten mij naar de wc gaan via de slaapkamer van de ouders. En die zijn niet zo jong meer, 56 en 70 jaar oud. And I was so shocked to see so many pornography, erotic image of Playboy in their room. En ik was heel erg geschokt, want ik zag heel veel pornografische afbeeldingen uit de Playboy in hun kamer. I said that, you look at this image to the wife. You look at this image. She said, oh, my husband said that we get old and we lose that energy. We need to read in order to have more energy. En toen vroeg ik aan die vrouw van, oh, kijken jullie naar al die plaatjes? En toen zei ze, nou, mijn man zegt we worden oud, dus we moeten wat van dat soort boekjes lezen om die energie weer op te wekken. That is about the eyes and the ear too. I have a friend who said that I am raised in a very fine, educated family. I never use all this bad language. But because when I moved to Australia, so we shared forum with other families, so I keep one room. But the family, they speak very bad language. And I was shocked to see the way they treat each other. Even sometimes it's just a joke, but sometimes it's true way of judging. I was so shocked. En dus dat ging over de ogen, maar er zijn ook nog de oren. En er was een verhaal van iemand uit een heel wel opgevoed persoon uit een goede familie die altijd netjes sprak en geen vervelende woorden gebruikte. Maar toen ging die verhuizen naar Australië en toen kwamen ze te wonen in een huis met verschillende families waar die persoon dus 1 kamer in kreeg. Maar die andere families die praten op een hele ruwe manier met elkaar. En daar was die heel erg van geschrokken. En soms zeiden ze dingen tegen elkaar die ze niet meenden, maar soms meenden ze het wel. And finally, one day she can make on the paper to prepare for her young brother to come from Vietnam to Australia. And she guided him to go to do that work, to go that class, to go. And sometimes he's lazy, a kind of gap of culture. From Vietnam, they are not used to do so rushing, so doing like that. And so she pushed. So the young boy was so lazy and she shouted at him in a very bad language that she used to hate the family she co-inhabit. Dus, en op een dag kwam de jongere broer van die mevrouw over uit Vietnam. En zij hielp hem om een baan te vinden en om te studeren. Maar ja, die jongen die had een beetje last van de cultuurschok. Dat het heel anders was daar. En hij was niet gewend om zo te haasten. En van al dat soort dingen te doen. Dus die was lui. En toen schold ze hem uit. En daarbij gebruikte ze hele sterke woorden. En woorden die ze vroeger in haar eigen familie nooit gebruikt had. Maar die in haar omgeving wel gebruikt werden. So already one kind of food is edible food. You eat. Second kind is your sense impression. Eye, ear, nose, tongue. You have to be very mindful every time
you use your eyes to look something or you hear something, you are very selective to what you hear in order to be mindful, because it will enter in your store consciousness. And in the store consciousness, it's come up when you are angry, come up that bad language that you cannot control. Dus we hebben dan al 2 soorten voedsel gehad. Het eetbare voedsel en de zintuigelijke impressies. En als je dan bijvoorbeeld kwaad wordt, dan komen al die dingen die je hebt gehoord, die komen naar boven en die zeg je dan. En daar heb je dan geen controle over. Dus je moet heel erg oppassen met welke dingen je laat binnenkomen in je bewustzijn. Via je ogen, je oren en al je zintuigen. And the third nutriment kind of food is your deep will. En het derde soort voedsel, dat is je diepe wil. You want to live in order to protect your children too young. So even you have that disease, but you really want to live, and that gives you a kind of food who make you strong to overcome bijvoorbeeld the weakness. Je wil leven, omdat je wil heel erg graag leven, omdat je voor je kinderen wil zorgen. En ook al heb je een vreselijke ziekte, dat soort voedsel van die sterke wil, dat geeft je de kracht om het te doen. And the last part, the last food is consciousness. It's go without control. It's go by your reading, your imagination, and everything surrounding you. A kind of collective consciousness where you live. En dan het laatste soort voeding is het bewustzijn. En dat komt vanuit allerlei kanten binnen. Het is wat je leest en het is wat je je voorstelt en het is je omgeving. Dus het komt van allerlei kanten binnen en het is een collectief bewustzijn. So when you send your children to school where only 5 family, very well educated, there is some rules, some restrictions, some openness, so that the children are refined by themselves. They are not violent, they are not racist, like in other schools. En dus bijvoorbeeld als je je kinderen naar een school stuurt waar alleen kinderen komen van goede families en dan zijn ze vanzelf ook goed gemanierd. En ze zijn niet racistisch of grof, net als kinderen die op een andere school zitten. Thầy used to illustrate that. He said that when you left Vietnam, at that moment, all the women wear the long áo dài. It means the Vietnamese tunic, very long. En Thầy die illustreerde dat wel eens door te zeggen van toen je Vietnam verliet, toen droegen alle vrouwen zo'n lange traditioneel Vietnamese jurk. After 10 years you go back, you see all women wear the áo dài very short at the knees only. En toen je 10 jaar later terugkwam, toen zag je dat alle vrouwen die Vietnamese jurk, traditionele jurk, heel kort droegen, alleen maar net over de knieën. And you say that, what is the artistic eyes of Vietnamese people? Now they wear so bad, áo dài, so short, and it's not gracious like in the past. En dan zeg je, wat hebben de Vietnamezen ineens een slechte smaak? Waarom dragen ze die Vietnamese traditionele jurk zo kort? Want het moet veel langer zijn, net als in het verleden, net als het vroeger was. And then if you stay there 1 year, there are beautiful women also wear short áo dài, but it looks also so nice. Maar als je daar dan een jaar bent en dan zijn er hele mooie vrouwen die een korte traditionele jurk dragen en het ziet er heel mooi uit. And naturally you accept the short áo dài. And if happen one lady who wear long áo dài, why so long? En dan op een natuurlijke wijze accepteer je die korte Vietnamese jurk. En als er dan weer eentje met een lange jurk is, zeg je, waarom heeft ze zo'n lange jurk aan? Is het te lang?
So that is 4 nutrients that I recommend you go home because you follow a course of mindfulness here. Please remember 4 nutrients in which way you can help keep your health healthy and a better self than you before the mindfulness practice. Dus nou hebben jullie hier een cursus mindfulness gehad. En dus als je dan naar huis gaat, dan herinner je dan aan deze 4 soorten voedingsmiddelen en wees je bewust van op welke manier je die tot je neemt om er beter van te worden. I go to the 4 last exercise of awareness on the 16 exercise of awareness on breathing to help a person from being very afraid to die, who could transcend the fear of death. En nou wil ik het gaan hebben over de 4 laatste oefeningen uit de sutra van de 16 manieren van ademhalen. En die oefeningen die zijn ervoor gemaakt om iemand te helpen die heel bang is om dood te gaan, om die angst voor de dood te overstijgen. In a short way of explanation, I can say that when I also explain that when our body die, it means our eyes die, eye consciousness die, ear die, nose dies, tongue dies, body, our whole body die. And so that mind consciousness go with that. And you cannot speak, you cannot act. But the store consciousness, usually store and mind are 2 sides, like the 2 sides of a row. A row have the left side, the one side, other side. You cannot remove only one. So when you remove that, that one need a support, eyes, ear, to manifest. Dus nou ja, als je doodgaat, dan verdwijnen je ogen, je oren, je neus, je tong en ook het oogbewustzijn enzovoort. En op die manier verdwijnt ook je geest, want je kan niet meer denken en geen dingen meer doen. En dan is daar het opslagbewustzijn. En opslagbewustzijn en geest zijn normaal gesproken 2 kanten van dezelfde medaille. Dus het een kan niet zonder het ander. Dus dat opslagbewustzijn, dat heeft iets anders nodig een andere kant nodig om bij te horen. Your body have a tumor, and the tumor is so malignant and is so cruel that it kill your body. You cannot resist, even with all the strength of other part of the body. You cannot resist to keep your body alive. En stel je voor bijvoorbeeld je lichaam heeft een tumor en dat is een hele kwaadaardige tumor en je lichaam kan er niks aan doen, ook niet met de hulp van alle andere gezonde onderdelen van je lichaam. En die tumor die maakt je lichaam dood. And when you are about to die, you regret so many things. Oh, I have no time to tell my wife that. I have no time to teach my children. My children are too young. No, I have no time to do that. And then you grasp, but more you grasp, more you are fearful. The fear overwhelms you and kill you quicker. En dan voordat je doodgaat heb je van heel veel dingen spijt. Oh, ik had dat nog graag aan mijn vrouw willen vertellen. Of ik had dat nog graag aan mijn kinderen willen leren. En je hebt zoveel dingen waar je die betreurt. En dat je heel erg bang wordt. En die angst wordt zo groot dat die je helemaal overweldigt. En door die angst ga je sneller dood. There is a man in Canada, Vietnamese, living in Canada with his wife and 2 children. Er was een Franse man die in Canada woonde met zijn vrouw en 2 kinderen. His wife joined a retreat with Thai 5 days, but she said that my husband is very sick. He cannot come, but maybe he can come at the last day at the tea meditation with the whole group, and he may have a few moments with Thai, and Thai will advise him something before he go. En die vrouw die ging naar de retraite, maar haar man die was te ziek om te komen. En toen zei ze, nou, misschien kan mijn man de laatste dag komen als we theemeditatie hebben met de hele familie.
En dan kan Thai hem wat adviezen geven voordat hij heen gaat. And that the meditation, Thai saw a man very pale, like a ghost, and he lost all his hair because the hospital had give him 62 chemotherapy. Dus en toen op die dag, toen zag Thai een man die heel erg bleek zag, heel erg wit was. En hij had ook geen haren meer. En het ziekenhuis had hem 62 chemotherapieën gegeven. And his wife said that there's no hope that he will live, but please advise him something so that when he leaves his body he can carry something. En zijn vrouw zei, er is geen hoop meer voor hem om verder te kunnen leven. Maar geef hem alsjeblieft een advies, zodat hij dat mee kan nemen als hij zijn lichaam verlaat. And Thai said that, well, if I am on the airplane and there is a hijacker who come to tell the pilot that you have to fly to that direction to liberate my prisoner and so on. And of course the pilot cannot do it. And why they are negotiating, if they disagree and the hijacker may explode the bomb, and of course the whole plane will be exploded, including the hijacker, but they don't care. They are ready for that. And at that moment, I, Tishnatan, if I am in the airplane, what shall I do? En dus Thai, die zei, die had het verhaal van stel je voor dat er een vliegtuig is met een kaper. En dat die kaper tegen de piloot zegt van nou je moet daarheen vliegen om bepaalde gevangenen te bevrijden of zo. Maar die piloot die wil dat niet en ze zijn aan het onderhandelen. En ja, de kans zit erin dat ze geen overeenstemming bereiken en dat die kaper dan het hele vliegtuig opblaast met een bom die hij bij zich heeft. En toen zei Thai, ja, wat zou ik nou doen als ik in dat vliegtuig zat? And Thai would say that at that moment, I go back to my in breath and my out breath. And breathing in, I calm. Breathing out, I release tension. Breathing in, I am blooming as a flower. I try to see myself like a flower is blooming. Breathing out, I feel fresh. I live deeply the flower fresh of every cell of myself. En toen zei hij, nou, ik zou teruggaan naar mijn ademhaling. En dan, ik adem in en ik breng mijn lichaam tot rust. Ik adem uit en ik ontspan mijn lichaam. Ik adem in en ik zie mezelf als een bloem. Ik adem uit en ik voel me fris. En ik beleef heel diep alles waar ik op mediteer. I'm really a flower. I'm really fresh. Ik ben echt een bloem en ik ben echt fris. And if the plane explodes at that moment, I will be flower fresh. En als het vliegtuig op dat moment explodeert, dan zal ik een bloem zijn en fris zijn. And if the plane not explodes yet, and I continue water still. En als het vliegtuig niet explodeert, dan ga ik verder. Water, stil. And if I continue to live, and then I am mountain solid, not fear anything. I will be mountain. If the plane explodes, I will be mountain solid. En als ik dan nog steeds leef, dan ga ik weer verder met berg, stevig. Dus ik ben een berg en ik ben niet bang. En als het vliegtuig explodeert, dan ben ik een stevige berg. And if I'm still alive, I breathe in, I'm space. Breathing out, I'm free, space free, space free. And I really live like a space free. En als ik dan nog steeds in leven ben, dan ga ik verder met ruimte en vrij. Dus ik voel me ruimte en ik voel me vrij. En als het vliegtuig explodeert, dan ben ik ruimte en dan ben ik vrij. And if this plane is not exploded yet, I go back like flower, fresh, mountain, solid, still water, space free. And I continue.
En als het vliegtuig dan niet explodeert, dan gaat hij weer verder met bloem, fris, berg, stevig, water, weerspiegelen in ruimte vrij en zomaar door. The only thing he can share to the dying man is only that. En dat is het enige wat hij kan delen met de man die gaat sterven. And then after retreat, Thầy went back to France. And we are waiting the news that Anh Hoàng Phúc is the man who is sick, will die. But we wait 3 months, 6 months, when I have an occasion to speak to chị Trân Huyền. There, the head of the Sangha, she said, oh, he's still alive. He feels better and better. En toen ging Thai weer terug naar Frankrijk. En ze wachten op het bericht dat die man zou overlijden. Maar hij overleed niet. En na 3 of 6 maanden, toen had zuster Khong contact met de leider van de Sangha daar. En toen vroeg ze, hoe is het met die man? Toen zei ze, nee, hij is nog steeds niet overleden. Het gaat beter met hem. And after 6 months, he went back to the hospital. They said, that's strange. All the cancerous cells disappear. En na 6 maanden was hij teruggegaan naar het ziekenhuis. En toen zeiden ze daar, dat is raar, alle kankercellen zijn verdwenen. In the file they put, what medicine? That man, medicine. 62 chemotherapy. 6 months, the last 6 months, no medicine. Buddhist meditation. But he only practiced flower, fresh mountain solid. En in die 6 maanden daarvoor hadden ze hem dus 62 verschillende soorten van chemotherapie gegeven. Maar de laatste 6 maanden had hij geen chemotherapie gehad. En de enige therapie was de boeddhistische meditatie van bloem, fris en berg stevig. He said that when I have the occasion to see him 1 year later, I asked him, oh, you're so strong. He said that, no, I don't know why it happened. Because that day, after meeting Thai, I'm so exhausted because we spend a lot of time traveling from my place to the center where we have tea meditation. I was exhausted and I prepared to die. But Thai said that I must live 5 exercises: flower, fresh, mountain, solid, space, free, etc. 100%. So I didn't dare to tell my wife that I'm going to die. I said that, darling, go sleep well. And I lie down and I prepare to die. En toen ze die man weer tegenkwam, toen zei ze tegen hem, oh, je bent zo sterk dat je nog steeds bent. En toen zei hij, nou, toen, dat moment dat hij Thai had ontmoet, toen was hij heel moe, want hij had heel lang moeten reizen van zijn huis naar de plaats waar die meditatie was. En toen had Thai hem dat verteld en toen dacht hij, nou, nu ga ik strakjes doden. Dus toen ze weer thuis waren en ging hij liggen en hij dacht, nou, ik zeg niks tegen mijn vrouw. Dus die ging slapen en hij bereidde zich voor om te sterven. En hij dacht aan de bloem, fris enzovoort. And I had a long sleep. When I wake up, I feel so fresh, so full of strength. En toen sliep ik heel lang. En toen ik wakker werd, toen voelde ik me zo fris en zo sterk. Maybe the non-fear of death. Misschien was dat het feit dat ik geen angst had voor de dood. Because I was instructed by Thai, if I'm not Hoàng Phúc, I will be flower fresh, mountain solid, space free. Dus, want ik had instructies gekregen van Thai. Dus als ik mijzelf niet meer ben, dan ben ik een frisse bloem, een stevige mountain, berg, vrije lucht.
And I start to watering the flower in the garden. I start to work a little bit. And then 2 days later, I also feel very weak. I may die. And so I asked my wife, yeah, you prepare the rice there. And about 6:30, I will push the bottom. And at 7, you arrive home. Rice will be cooked and you can cook for the family. Dus 2 dagen later, toen voelde zich weer heel slap. En toen dacht hij weer dat hij dood ging. En toen riep hij zijn vrouw en die gaf instructies om rijst te koken in een rijstkoker. Dus dan nou kan je op dit knopje drukken en dan zal de rijst klaar zijn als ik thuis kom. So learning from that lesson, he lie down, he prepared, ready to go or not go is okay. Flower, fresh, mountain, solid. And again, he have a long sleep. And then every time he feel weak, he practice exactly like it. And in 6 months, slowly his health regained stronger and stronger. Dus toen ging hij weer liggen en hij bereidde zich voor met de bloemfris en de bergstevig enzovoort. En klaar om te sterven of niet te sterven. En toen sliep hij weer heel lang. En toen hij wakker werd, voelde hij zich beter. En zo ging dat door. En in die 6 maanden, telkens als hij zich zwak voelde, dan oefende hij op die manier. And he was carried away by a lot of work he liked to do. He is an engineer. He created a kind of box that you can listen. The translation is invented by him. He also compose music. He also do a number of involvement in the work in the Sangha. So diligent and so exhausted. And one day he almost sick again. Dus toen werd hij helemaal meegesleurd door zijn werk, want hij was een ingenieur. En hij heeft die vertaalboxen gemaakt, zoals we die hier ook gebruiken. En hij deed ook heel veel werk in de Sangha. En op een gegeven moment was hij daar zo uitgeput van dat hij weer heel erg zwak was. So realized that it's too much of work, so he abandoned everything. He restored his health by, in breath and out breath, flower, fresh, mountain, solid. And then he regained his health again. En toen realiseerde hij zich dat het te veel was, dus hij stopte al het werk. En hij ging weer helemaal terug naar de inademing en de uitademing en de bloem, fris enzovoort. Totdat hij weer zijn gezondheid terugkreeg. And 13 years later, 13 years later, somebody called me, Sister, Anwang Phu is hospitalized, but I cannot find his wife. Is she come to France? I said that no. And she disappeared. There are big quarrel between husband and wife. And she left without informing where she is. And he was hospitalized and he died in 3 days. En toen 13 jaar later, toen werd zuster Khong gebeld door iemand dat die man dus in het ziekenhuis lag. En ze vroegen of zijn vrouw in Plum Village was, maar ze zei nee. En wat bleek dat er tussen die man en zijn vrouw problemen waren en dat die vrouw vertrokken was. En toen is hij in het ziekenhuis opgenomen en in 3 dagen is hij gestorven. I tell the story not to ask you when you have cancer, don't treat anything, just breathing in and out. It's not possible. You need to treat properly. But the main point, the key point is non-fear. Okay, I try my best in the medical side. Now I try my best in my side. My spirit must be strong. I'm not fearful. I'm ready. If I need to go, I go. If I need to live, I live. Free. Ik vertel jullie dit verhaal niet om je te zeggen van als je kanker hebt, dan heb je geen medische behandeling nodig, je ademt alleen maar. Nee, als je kanker hebt, dan moet je je wel medisch laten behandelen.
En dan alles doen wat mogelijk is. Maar je moet van je andere kant ook zelf wat doen aan de spirituele kant. En dus je moet zorgen dat je niet bang bent voor de dood. En dus als ik doodga, dat is oké. En als ik leef, dat is ook oké. And I tell the story of the little boy who used to come to Plum Village when he was 7, 8, 9 years old. He came to Plum Village every summer for the whole month. En toen vertelde ik het verhaal van een klein jongetje van 7 jaar die naar Plum Village kwam. En dan toen de hele zomer, misschien 4 weken, een maand. At 10 years old, En toen hij 10 was, he got a kind of leukemia that they have to supply a lot of blood. If no, he would die. En toen hij 10 was, kreeg hij een soort van leukemie. En toen moesten ze hem heel veel bloed toedienen, want anders zou hij sterven. I visit him in the hospital. He's very joyful. Sister, now I only do walking meditation. You see me, look at me. And he climbed down to the bed and he walked mindfully, smiling, happily. En toen zustertje hem op ging zoeken in het ziekenhuis, toen was hij heel vrolijk. En toen zei hij, zuster, nou beoefen ik alleen nog maar loopmeditatie. En hij klom zijn bed uit en hij liep. En het was heel mindful en heel gelukkig, zoals hij dat deed. And he said that as I am sick, people come and give me a lot of money. I save in the account, in the piggy bank. And I will give you, when I go back to Plum Village, I will give you all for hungry children. En toen zei hij, zuster, nou ben ik ziek en nou geven de mensen mij heel veel geld. En ik zet het op de bank en ik zal het allemaal bewaren. En als ik dan weer beter ben, dan zal ik het aan jou geven voor de kinderen in Vietnam die honger hebben. And it seems that his parents do not like to go to Plum Village. It's only him who wants. And every summer he comes with the grandma. But the parents are lazy to do other things. Maar het was zo dat hij de enige was die graag naar Plum Village ging. En dan kwam hij elke zomer met zijn oma. Maar zijn ouders die kwamen niet graag en die deden liever andere dingen. And the seed of practice, the seed of compassion in him is so great. So 3 weeks later he passed away. But then he just stopped to breathe. And the physician came to his father saying that, your son just died. Physically, he cannot breathe. And then he really died. But his liver still works. Do you want to give the liver of your son to another boy who are dying because their liver totally destroyed and rotten, and the boy needs his liver? And the father immediately agreed. Okay, you take it. En toen ging op een gegeven moment ging die jongen dood. Hij hield op met ademen en de dokter die kwam naar zijn vader toe en die zei van nou, uw zoon is overleden, hij ademt niet meer, maar hij heeft nog een goede lever. En staat u er toe dat we die lever geven aan een ander kind dat een hele slechte lever heeft en die bijna doodgaat vanwege die lever? En die vader die gaf daar onmiddellijk toestemming voor. And then another physician asked again, yeah, in Lyon they need 1 kidney of the boy at his age. Could you allow us to take the kidneys of your son? He agreed, the father agreed. En toen kwam er een andere dokter en toen zei hij, oh in Lyon is er een jongetje die een nier nodig heeft. Zouden we de nier van uw zoon eruit mogen halen? En de vader die gaf daar ook toestemming voor. And when the boy, they took everything, but he come back and the father suddenly, his selfishness come back. Oh, I'm stupid. Why I allow they take the liver of my son, the kidneys of my son? En toen daarna, toen hij een keer die toestemming had gegeven, toen had zijn vader ineens spijt. En hij zei, oh, waarom heb ik toestemming gegeven? Ze nemen de lever van mijn zoon en de nieren van mijn zoon. And at his funeral, the parents cry a lot, saying that, I'm so stupid to let them take away the liver. I said that, don't say so.
your son continued to live in that boy in Belgium. Your son continued to live in that boy in Lyon, where the kidneys work. And you have to enjoy that your son will not die. He continued to live everywhere. En toen was het de begrafenis en die ouders die moesten heel erg huilen, want ze zeiden, oh, we hebben zo'n spijt dat we die lever en die nieren weg hebben laten halen. En toen zei zuster Chakong, dat moet je niet doen. Je moet juist blij zijn dat je zoon voortleeft. Hij leeft voort met zijn leven in het jongetje in België en met zijn nieren in het jongetje in Lyon. Dus hij bestaat nog steeds. Hij leeft nog steeds voort. And the strange thing, that when the boy disappeared, all the quality of him appeared in many of his cousins. En het rare was, dat toen die jongen er een keer niet meer was, al zijn kwaliteiten ineens opdoken in zijn neefjes en nichtjes. He was the only one who called grandma or grandpa Saturday, Friday evening. Today is Friday, tomorrow will be weekend. I will remind my daddy to bring us to see you, grandpa, grandma. En hij was de enige van al zijn neefjes en nichtjes die vrijdag altijd zijn opa en oma belde om te zeggen, morgen is het weekend en ik zal mijn vader vragen om naar jullie toe te komen, om op bezoek te komen, opa en oma. His young brother used to be called by the grandpa, that is very bad boy. He always tried to trick and to do, not like the big brother. En zijn kleine broertje, daarvan zeiden zijn opa en oma altijd van, nou dat is niet zo'n goeie, die is niet zo goed als zijn oudere broer. But the young boy now start to say, Mom, Daddy, we go to grandparents' home. Today is Saturday. We have to go. En toen begon dat kleine broertje ineens tegen zijn ouders te zeggen, papa, mama, we moeten naar opa en oma gaan. Het is zaterdag vandaag. And the cousin who lived not in the same apartment but far away, the cousin said that we save money for hungry children to Plum Village. And in the past they never think of that. And on the quality of the little boy who passed away manifest because, like I explained. En dus toen was er ineens een neefje die heel ver weg woonde. En dan die zei ineens van, oh, we moeten geld geven aan de hongerige kinderen en naar Plum Village sturen. En vroeger had hij dat nooit gezegd. Dus zijn kwaliteiten die leefden voort. En ik zal nu uitleggen hoe dat zit. His body died, but his store consciousness need some place to manifest. Zijn lichaam was wel dood, maar zijn opslagbewustzijn had een bepaalde plaats nodig om zich te manifesteren. And the closest is the cousin. En het neefje was degene die het dichtst bij was. Sister Dam Nguyen is the senior nun in North Vietnam. And she dreamed to be able to, she went to France and she studied with Thai. And she loved the teaching a lot. And she dreamed to bring that teaching back to Vietnam. It was a long time ago, in 1999 or something like that. En er was de zuster Dam Nguyen, die woonde in Vietnam, maar ze droomde ervan om naar Frankrijk te komen en bij Thai te studeren en dan dat onderricht van Thai terug mee te nemen naar Vietnam. En dat was heel lang geleden, misschien in 1998. She had a cancer metastatic. At the beginning, it's just a cancer. So when she arrived in France, I brought her to the hospital and have already the surgery for the tumor on her breast. En ze had kanker en toen kwam ze naar Frankrijk en toen bracht zuster Khong naar het ziekenhuis en toen kreeg ze een operatie voor borstkanker. And that year, she was so sick and they said that it's metastatic everywhere and there are many hundred dots in her lung. So she will never die, never survive. She will die. En daarna, toen was ze weer gediagnosticeerd met kanker. En toen
zei de dokter, oh, haar longen zitten vol met kanker en ze heeft geen kans om nog te overleven. I go it short. In fact, 2 years later, she had metastasis and it's go to her marrow already. But then she requests me to bring her to France 2 weeks to see Thai before she died. Dus het ging een beetje te snel. Dus ze had al metastase in haar lichaam daarvoor. En toen vroeg ze zuster Khong om naar Frankrijk te mogen komen voor 2 weken om Thai nog te kunnen zien. And I told her, you know, our sister and brother here already brought you to Bordeaux every day from Plum Village to Bordeaux. It takes 1 hour and a half. And for radiotherapy, for a number of things during your first surgery. And it's too much to ask. So I think that you better treat in the hospital in Hanoi. But she said that, no, I don't treat. It's already went to my marrow. And I cannot be healed. And I bought the insurance that when I am so weak, you put me on the airplane and they take care of everything. Dus toen ze zuster Khong belde om 2 weken naar Plum Village te komen, omdat met die uitgezaaide kanker, toen zei zuster Khong, nou, die eerste keer dat je hier gekomen was, toen hebben de broeders en zusters je telkens naar het ziekenhuis gereden voor de radiotherapie en dat is 1,5 uur heen en 1,5 uur terug elke keer. Dus als dat nu weer zo is, dan is dat een beetje veel. Misschien kan je gewoon in Hanoi laten behandelen. En toen zei ze, nee, ik hoef niet behandeld te worden, want het is al lang uitgezaaid naar mijn rugmerg, geloof ik. En ik hoef niet behandeld te worden, maar ik wil gewoon bij Thai zijn. En ik heb al een verzekering afgesloten dat ze me in het vliegtuig helemaal verzorgen. Dus daar hoef je ook geen zorgen over te maken. So she said that I told her, promise her 2 weeks in Plum Village, but maybe I will ask because we have June retreat and we have July retreat. So you will stay at least 2 months before you go home. And I prepared the paper for her for 2 months. Dus toen zei zuster Khong, ja, 2 weken wil je komen, maar ja, er was toen de juni-retraite en de juli-retraite. Dus toen zei ze, ja, dan moet je op zijn minst 2 maanden komen. Dus zuster Khong heeft de papieren voor haar in orde gebracht voor 2 maanden bezoek. So she doesn't have to do anything except sitting meditation, walking meditation. Dus ze hoefde niks te doen, alleen maar zitmeditatie en loopmeditatie. Listen to Thai's Dharmatalk. En naar de lezing luisteren van Thai. And Dharma discussion, sharing with friends. En Dharma delen. And during Dharma discussion, we learned a lot of fear in her heart in the past. She said that, sometimes I feel so homesick and I'm so fearful to stay here. And if there is an autobus, a bus next door, I will climb and I go to Hanoi. But I cannot. And so I miss Hanoi, but I try to suppress and so on. But slowly I get acquaintance. And now this time I really enjoy the Dharma discussion and I enjoy the friendship, the Sangha. En toen tijdens die Dharma delen, toen kwamen we erachter dat ze heel veel angst in zich had. En ze vertelde de vorige keer dat ik er was, toen had ik heel veel heimwee. En ik dacht van, als er nou maar een bus kwam die naar Hanoi ging, dan zou ik er meteen instappen. Maar deze keer heb ik daar veel minder last van. En ik kan echt genieten van het hier zijn en de vrienden om me heen en het delen.
And she seemed stronger and stronger every day, joyful. And then one day before she go back to Hanoi, I said that, let's try to visit the hospital. En elke dag was ze vrolijker en sterker. En toen, vlak voordat ze weer terugging naar Hanoi, toen zei zuster Chang, laten we nog eens naar het ziekenhuis gaan en een foto maken. And she brought the radiotherapy in Hanoi, and she showed to the physician. The physician said, no, I don't see any spread of the cancer to the marrow at all. You are clean. En toen bracht ze die röntgenfoto mee die in Hanoi was gemaakt. En toen zei die röntgenoloog in Bordeaux van nee, ik zie helemaal nog geen uitgezaaide kanker naar je beenmerg. Je bent vrij van kanker. And she still have the knot of cancer on the breast. Maar ze had nog steeds een tumor in haar borst. And then after that, I went back to Vietnam, invited by the government. And then she's happy to organize this and that. And then after 3 years, Thai was so popular. Many hundred young people want to shave their head, become monk and nun. And the Communist Party start to be fearful. And they chase us away. And during that time, Sister Dam Nguyen suffered a lot. And then the cancer spread throughout her lung to many hundred dots in her lungs. En toen ging zij weer terug naar Vietnam. En toen kwam Thai ook naar Vietnam. En hij was toen uitgenodigd door de regering. En toen in Vietnam waren er heel veel jonge mensen die ordeneerden het haar afschoren om monnik of non te worden. En daarom werd na een paar jaar de regering in Vietnam bang. En ze gingen moeilijk doen tegenover Thai. En dat was zo moeilijk voor die zuster Dam Nguyen om te accepteren. Ze leed daar zo onder dat ze meteen weer kanker kreeg en haar longen zaten vol met kanker. And then the sister, her disciple, called me and said that my teacher is about to die. And my teacher have only wished that before she died, she will guide by Sister Chang Khong on deep relaxation. En toen kreeg ze een telefoontje van de leerling van die non. En toen zei ze, mijn leraar staat nu op het punt om te sterven. En haar laatste wens is om een totale ontspanning te ontvangen. Die wordt geleid door Sister Chang Khong. And they said that in the hospital she cannot lie down, but she cannot sit up. She have to sit in the very strange position who help her not to be painful. En toen zei die leerling in het ziekenhuis, ze kan niet liggen en ze kan ook niet rechtop zitten, maar ze moet in een of andere verwrongen positie zitten, dat de enige positie is waarin ze geen pijn heeft. At that moment, we have 1,100 young people, not young, practitioners like you, to come to our Blue Cliff Monastery. It was happened when I and Thai and the Sangha was in Blue Cliff Monastery. En op dat moment waren er 1100 mensen, beoefenaars, net zoals jullie, in ons klooster Blue Cliff. En daar waren Thai en Sister Chang Khong ook. And I told Sister Dam Nguyen, it's not deep relaxation yet. I said that, Sister Dam Nguyen, we have 1,100 practitioners. I invite them to send their good energy to you. Breathing in, all the good energy of 1,100 practitioners is entering in you and make you relax, make you light, make you free. En toen was ze nog niet toe aan een totale ontspanning, maar toen zei ze tegen die non van, nou we zijn hier nou in New York met 1100 beoefenaars en ik zal hun vragen hun goede energie naar jou te sturen. Dus ik adem in en al die goede energie van al die beoefenaars, die komt je lichaam binnen en je ontspant. And I continue to say that, breathing in, you are breathing all the energy of our spiritual ancestor
Trang Nhân Tông, Lý Thánh Tông, all the great king and monk of the Lý dynasty and Trang dynasty are entering in you, give you a lot of strength and support. En toen ging ik verder en ik zei, je ademt in en je ademt alle goede energie in van onze spirituele voorouders, al die monniken en nonnen en koningen ook van die verschillende dynastieën. En al die kracht komt in jou binnen. And breathing out, you push out all the dirt, the worry, the frustration, the sadness of in yourself to let it out. And then you breathe in again all the big ancestor, spiritual ancestor in Vietnam that you knew to enter in you, and also, of course, of Thai, Thich Nhat Hanh in you, who will support you and make you so happy and light and free. En toen zei ze, nou, dan adem je uit en dan adem je al je zorgen en frustratie en problemen uit. En je ademt weer in en je ademt weer al die kracht in van al die spirituele voorouders. En natuurlijk ook van Thai, die je ook al zijn kracht en zijn steun geeft. And Thai wrote to her letter saying that, we fax, wrote to her letter saying that you are really representative of my teaching in North Vietnam. En Thai, die schreef haar een letter en toen zei, en daarin schreef hij een brief en daarin schreef hij van, jij representeert echt mijn onderricht in het noorden van Vietnam. And her student told me that, oh my master, after being guided by you, she sit up and she go to burn the incense and pray the Buddha. And after that, she convoked all his students. And all her students have everyone one temple. But they are in charge of many temples. But she convoked 20 of them to sit around her. En toen daarna, die leerling die zei, nou, toen zustertje gewoon op die manier haar begeleid had, toen ging ze ineens rechtop zitten en toen liep ze naar het altaar om wierook aan te bieden, wierook te offeren aan de Boeddha. En toen ging ze weer terug zitten en toen riep ze al haar leerlingen bij zich. En die leerlingen die waren overal verspreid en die hadden allemaal tempels. En ze riep er ongeveer 20 bij zich om bij haar te komen zitten. And she pointed out each student, you practice some of Thai teaching, but it's not enough. You have to practice more diligently. You only take care of your temple to have enough money to build a big temple. You don't really care. You cannot represent my manifestation. I will not manifest in you. En toen zei ze tegen ieder wat, bijvoorbeeld jij beoefent het onderricht van Thai een beetje, maar niet genoeg. Dat moet je meer doen. Of jij zorgt wel voor die tempel, maar dat is alleen maar om geld te krijgen voor nog een grotere tempel. En je geeft er niet echt om. En ik zet mezelf niet voort in jou. And she said to point each one sentence. I will manifest in all of you, so you are strong. You will embody the teaching of Thai. En toen zei ze tegen iedereen kort iets. En toen zei ze, ik zal me in ieder van jullie manifesteren, zodat jullie allemaal het onderricht van Thai belichamen. But I was so comforted by this news that the retreat going to continue. I have to take care of private consultation, deep relaxation, and a number of things. And I totally forget to guide her because in that condition, she needs to be guided every day. But I totally forget. I do many things until the end of the retreat. I said that, I hope that everything will fine. When I call, I hear, Namo Ayedapa. It means the way, the traditional way they evoke Amitabha Buddha in order to be reborn on Amitabha Buddha world. Dus en toen daarna heeft zuster Khong eigenlijk spijt van, want ze was in die retraite in Bloekleef en ze had het heel druk met consultaties en diepe ontspanning geven enzovoort. En ze dacht er helemaal niet meer aan. En toen
de laatste dag, toen dacht ze er ineens aan. En ze dacht, oh, ik hoop dat het goed gaat. Want in deze situatie heb je eigenlijk elke dag begeleiding nodig. En toen belde ze op en toen hoorde ze op de achtergrond de Namo Ayidavat chanting. En dat wordt traditioneel in Vietnam gedaan op het moment dat iemand is overleden, om ervoor te zorgen dat hij naar het pure land van Boeddha Amitabha gaat. So I presume that she already passed away. So I went to Thai, I reported, oh, poor Dam Nguyen, she passed away already, and we are preparing for a ceremony for her. But they said that my teacher is about to pass away. So maybe, so I tried to call them again, and they are so excited. Oh, we don't know where you are, and my teacher needs your last word before she can leave her body, because she is not alive, but she's not dead. But her heart still beat, and we evoke Amitabha Buddha on from midnight until now. It's 5 p.m., 5 a.m. already, and she's still alive, and she do not die. Please say a few words to her. En toen, dus omdat ze dat gezang hoorde, dacht zuster Khong dat ze al dood was. En toen ging ze naar Thai en ze zei, oh, ze is overleden. En toen zei Thai, oké, nou we gaan een ceremonie voorbereiden. Maar toen bedacht zuster Khong, ja, maar ze zeiden niet dat ze overleden was, maar dat ze op het punt stond te overlijden. Dus toen belden ze weer terug en toen zeiden die leerlingen, oh ja, je belt op het goede moment, want ze heeft je echt nodig. Want al vanaf vannacht is het, eigenlijk staat ze op het punt om dood te gaan, maar de hart blijft kloppen. En ze gaat maar niet dood. En ze wacht op de laatste woorden van begeleiding van zuster Khong. En ja. En ze wacht op die laatste woorden. En daarom kan zuster Khong nu nog wat tegen haar zeggen. And I told her, Sister Dam Nguyen, don't think that you stop to breathe and your body die, and you only go to your 22 student. Maybe they don't have the bodhicitta like you, and even with all your effort, they would not be like you. I'm sure that among them, there's also one part of you will manifest in the baby of someone very close to you, and the baby may grow up. 18 years later, you have a powerful Dam Nguyen who start to serve the Sangha, the teaching of Thai in Hanoi. And you be sure that nothing is lost. Don't be worried. Go with joy and manifest yourself in many people as possible, and in the young child who will very soon grow up and do wonderful work like you. En toen zei zuster Khong tegen haar van, maak je geen zorgen. Je zal je misschien niet helemaal manifesteren in die 20 leerlingen alleen maar van je. Want misschien hebben die niet zo'n grote bodhicitta als jij. Maar misschien wel een beetje of een stukje in één of meer van hun. Maar je kan je ook manifesteren in een baby die geboren wordt. Misschien bij mensen die nabij zijn. En dan die na 18 jaar met een hele grote bodhicitta de Sangha gaan dienen. Maak je geen zorgen en ga met vreugde. Last story of the man I told already last Friday in German retreat. I said that there is a man who came to our retreat, and he joined the grief group, and he said that I hate God, I hate everything, Buddha, Jesus, everyone, because I am the bad guy and I'm still alive, and my wife is a wonderful woman, and they took away her life in 3 weeks. And I got surprised that my wife, so young, so beautiful, and died in 3 weeks of a very abrupt cancer. Dus dan is het laatste verhaal. En dat ging ook over een man die naar een retraite kwam. En de families waren opgedeeld in themagroepen. En hij ging bij de groep die over rouwen ging. En in die groep deelde hij van,
nou, ik geloof niet in God of in Boeddha of in Mohammed, want ik ben een heel slecht iemand en ik leef hier. En mijn vrouw was een heel goed persoon en in 3 weken tijd is ze overleden en nou, daarom geloof ik nergens meer in. And I said that then, why you are here? You had God, you had Buddha, you had everyone. Why you are here? Well, 5 years ago, I saw advertisement Tishantan is in Vermont, and you can join the retreat with him. But my wife tried to persuade me to go with her, and I said that no, you can go. I can pay for that, but I'm so busy. En toen zei zuster Khong, nou, als je God haat en Boeddha haat en alles haat, waarom ben je dan? En die zei, nou, 5 jaar geleden, toen waren de aankondigingen dat er een retraite met Thai hier zou zijn. En mijn vrouw die wou daar heel graag naartoe. En ook samen naartoe, maar nou, ik had er geen tijd ervoor. En ik zei, nou, jij mag wel gaan, maar ik wil wel betalen, maar ik kan er niet naartoe. She is a wonderful woman. And I have many plans. If I make a lot of money, it's for enjoy life with her. En zij is een geweldige vrouw en ik had heel veel plannen met haar. En ik dacht, als ik heel veel geld heb verdiend, dan gaan we samen van het leven genieten. And last week, I saw advertisement again. Tishantan in Vermont, why not try? So I decided to join for the retreat. En dus vorige week, toen zag ik weer een aankondiging van Thai die in Vermont zou komen. Dus zij zei, oké, nou ja, waarom zou ik het niet proberen? En ik heb me ingeschreven voor de retraite. And I said that, you said that you have no desire to do anything, but you have the desire to come to this retreat. It means that she is in you. Her store consciousness is in you. She's pushing you to go to this retreat. And you go for 2 persons and you pay only 1 place. En toen zei zuster Khong, ja, je hebt helemaal nergens zin en zin om niks te doen. Maar je komt toch naar deze retraite. En dat betekent dat zij in jou voortleeft. Dat het is zij die je ertoe aanzet om naar deze retraite te gaan. Dus daarom kom je naar deze retraite met z'n tweeën. Maar je hebt maar 1 kaartje betaald. And he was shocked. And he realized that maybe it's true. So I said that you sit quietly, go back to your in breath and out breath, in breath and out breath, quietly, quietly, and you touch the ultimate of yourself, and then you touch your beloved one. And she will tell you what to do, what to behave, how to be sad or not sad, etc. En toen zei ze, nou, ga zitten en ga terug naar je inademing en je uitademing. Adem in en uit. En dan raak je dat ultieme dimensie in jezelf aan. En je komt in contact met haar en zij zal je vertellen wat je moet doen en wat je niet moet doen. En of je verdrietig moet zijn of niet. En je moet gewoon luisteren. He behaved like an enlightened man. Very happy, free, joyful, go back home. And the week after we have a retreat in Washington, D.C., I saw him in the audience. I said that 1 week is not enough. He said that I have some homework to report to you. En toen, hij was er heel erg van opgeknapt en hij ging heel blij naar huis toe. En een week later, toen hadden ze een retraite in Washington, D.C. En toen zag ze hem in het publiek zitten en zei ze, was 1 week niet genoeg? Hij zei, nee, ik heb wat huiswerk gedaan en nu moet ik verslag uitbrengen. And I said that, what kind of homework? Well, my wife used to write a lot of poetry, but I have no time. A businessman, no time for poetry. But now I read her poem, it's so beautiful. And I even made some poem, please read. And then he asked me to read his wife's poem and his poem. And I said, oh, real good. And he's so happy. En toen zei ze, wat voor een huiswerk dan? En toen zei hij, nou, mijn vrouw die schreef graag gedichten, maar
ik had er helemaal geen tijd voor, want ik was een zakenman, dus ik had nergens tijd voor. Maar nu heb ik die gedichten er weer bijgepakt en ik heb zelfs zelf gedichten geschreven. En toen liet hij ze lezen, zijn vrouws gedichten en zijn eigen gedichten. En toen zei zuster Khong, nou, dat ziet er goed uit. 3 weeks later, I saw him again in California retreat. And I said, that is not enough. A lot of homework. No, I have very important homework. En toen, 3 weken later, toen zag ze hem weer in de retraite in Californië. En toen zei zuster Khong, is het nog niet genoeg? Heb je zoveel huiswerk? En toen zei hij, nou, dit is een heel belangrijk huiswerk. And you know, I sponsor all her family, father, mother, brother, sister, from Colombia to United States, no, from Brazil to United States. And I think that is enough. But she always tell me, oh, if you have time, I wish to be able to go back to Brazil in that coast part where we can visit my very poor aunt, who is poor but who loved me a lot. Every time I'm desperate about my parents, I came to her home. She gave me little candies and so nice. And I wish to be able to visit her. And now I visit her auntie with her. I mean, with my wife and myself. And we came together and we eat the candy and we make the many promenade around and we are so happy. And I feel that my wife never be separate from me. I and her, we do a lot of work together. En toen vertelde hij van, nou, zijn vrouw die kwam uit Brazilië en hij had er al voor gezorgd dat al de familie naar de Verenigde Staten kon komen. Daar had hij voor betaald en hij dacht, nou, dan heb ik wel genoeg voor gedaan. Maar zijn vrouw die bleef altijd maar zeggen, ik zou zo graag nog eens teruggaan naar Brazilië, naar die tante die heel arm is, maar die vroeger, als ik wat problemen had met mijn ouders, waar ik altijd naartoe kon en die me dan snoepjes gaf en die altijd zo aardig voor me was. Maar hij had er nooit tijd voor gehad om dat samen met haar te doen. En dus nu was hij dan naar Brazilië gegaan en hij had die tante opgezocht in een afgelegen gebied. En hij had samen met die tante en met zijn vrouw snoepjes gegeten en rondgewandeld en echt een hele goede tijd gehad. I go back to the 4 last exercise that the Buddha advised his disciple to pass from the historical dimension, is the dimension where we are different to each other, to touch the ultimate dimension, the ultimate reality of no birth, no death. En nu ga ik weer terug naar die 4 laatste oefeningen die de Boeddha heeft gegeven om zijn leerlingen te helpen. Om van de historische dimensie waar we nu in zitten te gaan naar de ultieme dimensie. Waarin er geen verschil is tussen jou en mij en waarin alle ideeën worden overstegen. The 13 exercise, 13, 14, 15, 16. The 4 last exercise that I am sharing today. The 13 is impermanence. Dus dat is nummer 13, 14, 15 en 16. Daar wil ik vandaag het over hebben. En nummer 13, dat is vergankelijkheid. Impermanence is you look deeply into life. You see that everything is impermanent, including you who arrived yesterday, and you today is already different because many cells have died in your body and many new cells have been born in your body. Many new thoughts have been born in your body. So you are already impermanent. You yesterday are not you today.
En dus vergankelijkheid, dus dan word je gevraagd om diep te kijken naar die vergankelijkheid. Alles en iedereen is vergankelijk en zelfs jij die gisteren is aangekomen is weer heel anders dan jij die hier vandaag zit. Want er zijn allerlei cellen bijgekomen en er zijn cellen doodgegaan. En ook er zijn ideeën bijgekomen en je bent heel anders, dus je bent vergankelijk. Even you have that name, Khong. However, Khong today is different from Khong last week already. En zelfs al heb je een bepaalde naam, Khong. Khong van vandaag is heel anders dan Khong van vorige week. So there is no self. There is no self-separate individual who are cut from others. You are influenced to each other. So the impermanence means it's changing. From the little tree, you become a bigger tree, secular tree. But even a secular tree, you have to die one day. This secular tree have to be broken and to die. Dus je hebt geen afgescheiden zelf en je verandert van dag tot dag en het gaat op en neer en je komt van een kleine boom, een grotere boom of een sequoia-boom. Maar zelfs die sequoia-boom die moet op een dag sterven en op een andere manier weer verder gaan. And the practice is from the superficial part of impermanent changing. You still see the permanent thing. It's like the water. Impermanence, the wave today is because the wind is strong, it's like that. Tomorrow is too strong, the storm will be higher and smaller and higher and smaller. Different wave, different lifespan. It means the period of life of a wave is born now, grow up, die down, and born now, grow up, die down. The lifespan, the period of life of a wave is different from each other. Dus je kan je dan bewust zijn dat bijvoorbeeld de golven, die hebben een bepaalde lengte en sommige zijn hoger, levensduur. Sommige zijn hoger, sommige zijn lager, of ze leven wat langer of wat korter. En dat is de levensduur van de golven. But the ultimate dimension remain the same. Maar in de ultieme dimensie blijven ze hetzelfde. In the water part is the same. Het waterdeel blijft hetzelfde. If the wave know that she or he is also water, she's not afraid to die. En als die golf weet dat hij of zij ook water is, dan is ze niet bang om dood te gaan. The age of the water in the ocean remain. De levensduur van het water in de zee, die blijft. But the superficial part of the ocean, the wave are different. Big wave, small wave, thin wave, large wave. Maar aan de oppervlakte van de oceaan heb je de golven en die hebben een verschillende levensduur. Grote, hoge golven of lage golven. And when you see that superficial part of ourselves, you can touch the ultimate dimension of yourself. Maar als je dat oppervlakkige deel van jezelf ziet, dan kan je het ultieme dimensie van jezelf ook aanraken. So they start, when you see more, you see deeply, more you see the disappearance of the desire to be big, to have that big wave, to be more beautiful wave, more respectful wave. En hoe meer je dat doet om die ultieme dimensie aan te raken, hoe meer je verlangen verdwijnt. Je verlangen om een hogere of een lagere golf te zijn of een mooiere golf. Dat verlangen verdwijnt omdat je die ultieme dimensie kunt aanraken. The desire to obtain the PhD degree, the master degree, the desire to be president of that big corporation. Dus het kan het verlangen zijn om een doctorale
graad te halen of om een directeur te worden van een groot bedrijf. And when you are big president of that corporation, you are happy for a few days, but then a lot of responsibility, a lot of burden on your shoulder, and it's not better than before to have that job. Want als je dan een keer de directeur van dat grote bedrijf bent, dan heb je ineens heel veel verantwoordelijkheden, een hele grote last op je schouder. En dan is het eigenlijk niet beter dan de baan die je daarvoor had. You long to have that beautiful lady, and then one day when the lady is belong to you, I don't know. Dus of je verlangde ernaar om die mooie vrouw te bezitten. En als die vrouw dan 1 keer bij jou hoort, dan zeg je, nou ja, ik weet het eigenlijk niet. There is, during the time of Buddha, there is a governor, his name is Badian. And when he was the governor, he ran after that post of governor. And when he became governor, a lot of jealousies, that people try to harm him spiritually or physically, and so he had a lot of guard around him. Dus in de tijd van de Boeddha, dan was er een man en die heette Badia en die wou heel graag een regeringsfunctionaris worden. Maar toen hij dat 1 keer was, toen was er ineens een heleboel jaloezie en heel veel mensen die hem wat kwaad wilden doen. En hij had een heleboel bewakers nodig. And one day in the forest, he was sitting in meditation, and suddenly he uttered the sentence, "Oh, my happiness! Oh, my happiness!" And so many monks nearby him knew that he was a governor. Maybe he regret his post of governor. So they report to the Buddha, "Oh, I saw the monk Badian utter the word, oh, my happiness." Maybe he regret his being a governor. En toen was die man dus monnik geworden. En toen zat hij in het bos te mediteren samen met een heleboel andere monniken. En toen ineens, midden in zijn meditatie, toen zei hij de woorden, oh, mijn geluk, oh, mijn geluk. En die monniken om hem heen, die hoorden dat. En die dachten, nou, vroeger was hij een heel vooraanstaande man. En misschien dat hij dat miste en aan die tijd terugdacht. Dus ze zeiden tegen de Boeddha wat ze hem hadden horen zeggen. And he said that, well, I asked the Sangha to forgive me. In fact, I was so happy that now I have no power at all. I have no money. I have no God. And I'm so free, sitting quietly, happily in the forest among my friend, many monks. I'm so happy. And I said that, oh, my happiness, to be free from all this fame, this reputation. And I apologize, please forgive me for disturbing the tranquility of the Sangha. En toen vroeg de Boeddha dus aan die monnik van waarom heb je dat gezegd? En toen zei hij, oh, sorry dat ik de rust van de Sangha verstoorde. Want ik dacht terug aan in het verleden alle macht en de rijkdom die ik had en al die bewakers. En ik was zo blij dat ik dat allemaal niet meer nodig had. En dat ik hier lekker in het bos zat, te midden van mijn medemonniken. En ik me daar allemaal geen zorgen meer over hoefde te maken. En daarom zei ik, oh mijn geluk. En nogmaals sorry dat ik daarmee de vrede in de Sangha verstoord heb. And the last part, that when, the disappearance of desire. The third one is cessation of notion of perception. It means you cease to want to be high or low. You are already in ultimate dimension. So you don't need to be governor, you don't need to have PhD degree, you don't need to be head of that corporation, you don't need everything. You are like you are, so happy in the ultimate dimension of yourself. En dan, dat was dus de derde, dat was het ophouden van ideeën en
en waarnemingen. En dat gaat er dan dus inderdaad over dat je in die ultieme dimensie verblijft. Dus dat je geen zorgen meer hoeft te maken over macht of rijkdom of bewakers en al dat soort dingen. So I don't want to use word too much. I want you to taste the no birth, no death in my guidance. Like last time I proposed that you are sitting on the ocean of life. Dus ik wil niet te veel woorden gebruiken, maar ik wil dat jullie het ervaren door de begeleiding, zoals ik jullie deze week heb gegeven. En dat ik zei, stel je voor dat je daar zit bij de oceaan van het leven. The ocean of life. In that ocean of life, there are you, there are me, who are manifestation of this ocean, like the wave on the ocean. En dus de oceaan van het leven, en daar zijn jij en ik, en wij zijn allemaal manifestaties op de oceaan van het leven. And you close your eyes, you feel that you are standing or sitting on that ocean of life. En dan sluit je je ogen en dan voel je dat je staat of zit op die oceaan van het leven. Now, 2018, but many million years before 2018, you have been already here on this planet Earth. En nu is het 2018, maar miljoenen jaren voor het jaar 2018 was je hier al op de planeet Aarde. When conditions were sufficient, I manifest myself in the form of a rock, a tree, a bird, a deer. Als er voldoende voorwaarden aanwezig zijn, dan manifesteer ik mezelf in de vorm van een rots, een vogel, een hert. When conditions are no longer sufficient, I pretend to hide myself. I pretend to die. En als er niet meer genoeg voorwaarden aanwezig zijn, dan doe ik of ik doodga, alsof ik me verstop. Then the energy push me appear again under different form, sometimes as a little child on this corner of the planet. En dan kom ik door die energie, verschijn ik weer. En in verschillende vormen. En soms is dat in de vorm van een kind in een bepaalde hoek van de planeet. That child on that corner of planet, when conditions were sufficient, I grew up beautifully, offer flower and fruit and a lot of work to life. En toen de voorwaarden aanwezig waren, toen manifesteerde dat kind zich. En ze bood bloemen aan en fruit aan in vele vormen van leven. But when conditions are no longer sufficient, I hide myself, I pretend to die. Maar als er niet meer genoeg voorwaarden aanwezig zijn, dan verstop ik mezelf en doe ik of ik doodga. Then I appear and disappear and appear again, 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 riding on this ocean of birth and death. En dan verschijn ik weer en dan verdwijn ik weer en dan verschijn ik weer opnieuw. En ik vaar op de golven van de oceaan van leven en dood. And here I am, sitting on this wonderful planet. En hier ben ik dan en ik zit op deze prachtige planeet. Smile to life. Glimlach naar het leven. I have offered a lot already during my life. Ik heb al genoeg gedaan tijdens mijn leven. I have children, I have many artwork, I have many poems, I have realized a lot of things. Ik heb kinderen, ik heb heel veel kunstwerken gemaakt en ik heb heel veel dingen gerealiseerd. Just like a game. Net als een spelletje. I pretend to die again. En dan doe ik weer of ik doodga. When I die again in retreat, in touching the earth, I guide you to lie down on the planet Earth. But it's okay, you sit like that.
En normaal, als we in een retraite bij het aarde aanraken, dan vraag ik je om lang uit op de aarde te gaan liggen. Maar dat doen we nu niet, blijf maar gewoon zitten. I am one with this planet Earth. Ik ben één met deze planeet aarde. I am peace. I am stability. Ik ben vrede en stabiliteit. I am freedom. Ik ben vrijheid. I am light. Ik ben licht. I am love. Ik ben liefde. I have never been born and I will never die. Ik ben nooit geboren en ik zal nooit doodgaan. 20 years, 30 years, 40 years is not my lifespan. 20, 30 of 40 jaar, dat is niet mijn levensduur. 60 years, 70 years, 80 years, 90 years is not my lifespan. 60 jaar, 70, 80, 90 jaar, dat is niet mijn levensduur. My age is the age of this planet Earth. Mijn leeftijd, dat is de leeftijd van deze planeet aarde. My age is the age of that galaxy in the universe. Mijn leeftijd, dat is de leeftijd van dat sterrenstelsel in het universum. I have been always there on this planet Earth, together with you, and we are dancing, we are riding on that ocean of life. En ik ben altijd bij je geweest op deze planeet aarde. En we dansen en we varen op de oceaan van geboorte en dood. This body is not me. I'm not caught by this body. Dit lichaam, dat is niet mij. Ik ben niet gevangen in dit lichaam. I am life without boundary. I have never been born and I will never die. Ik ben het grenzeloze leven. Ik ben nooit geboren en ik zal nooit doodgaan. Look at my children, my grandchildren. Look at all the artwork I have done. Look at all the realization I have done. Kijk naar mijn kinderen, naar mijn kleinkinderen, naar alle kunstwerken die ik heb gemaakt, naar alles wat ik gerealiseerd heb. Look at many friends who care a lot about me and continue my work. En kijk naar alle mijn vrienden die veel om me geven en die mijn werk voortzetten. I am always there. Ik ben er altijd. Birth and death are only the threshold by which I enter and I go out. En geboorte en dood zijn enkel de drempel waarover ik binnenkom en waarover ik naar buiten ga. Birth and death are only a hide and seek game. Geboorte en dood, dat is slechts een spelletje verstoppertje. So, if one day the physician declares that I'm dead, don't believe him. Dus als op een dag de dokter zegt dat ik dood ben, geloof hem dan niet. You have to smile to me and say goodbye to me, because you will see me very soon in my son, in the smile of my daughter. Je moet naar me glimlachen en goeiedag zeggen, want je zult me heel snel weer terugzien in de glimlach van mijn zoon of mijn dochter. And you will see me in all walk of life. En je zult me zien op alle gebieden van het leven. This body is not me. I am not caught in this body. I am life without boundary. I have never been born and I will never die. Look at the ocean and the sky filled with stars. Look at my children, my grandchildren, all good friends who care about me. All a manifestation of my wondrous mind. Since immemorial time, I have been free. Birth and death are only door by which I pass by. Sacred threshold on my journey. Birth and death are hide and seek game. So tomorrow, when the physician declares that I am dead, don't believe him. You will see me very soon in the smile of my grandson. You will see me
in the action of many of good friends who care about me. You will see me in every walk of life. This body is not me. I am not caught in this body. I am life without boundary. I have never been born, and I will never die. Three sound of the bell, please.